Ik moest van mijn afstudeerproject voor Squallen, voor cultureel-maatschappelijke vorming, moest ik dus een project opzetten. En ik word het heel dicht bij mezelf ziekje. En ik had nogal een Frieske trots of zo. En dus toen ging ik nadenken van waar komt die Frieske trots eigenlijk bij? Want ik weet haast niks over Friesland. Ik ken amper Friesk schreeuwen zelfs. En zo ging ik dus verder denken. En toen dacht ik heel erg van... waar begint Friesland eigenlijk, of het Frieske volk? En zo ging ik steeds verder denken. En toen werd ik wel nieuwsgierig naar het begin van Friesland. En zo ben ik op het idee van dit project kwam om dat te tekenen. Sowieso had dat handboek tatoeëren al een heel erg oud karakter. Want het is eigenlijk een manier van uit de vikingtijd dat het Sardinië was. Dus sowieso ben ik dus al heel erg geïnteresseerd in die periode. En Fries en haar dus echt met viking in contact staan. Dus toen ik aan de Friese geschiedenis dacht ik, oh, dat kijk mooi linken eigenlijk hoor. En tatoeëren is natuurlijk wel eens heel wat oors. Er wil heel veel met de Friese taal dingen samen, net echt met de cultuur en mijn beelden en zo. Dus ik dacht, dit is wel een mooie kans. En wat voor tatoeage ben je nou ontzetten? Ik zet nu het Frieske gat van het rjocht voor Siete. En daar is verder geen afbeelding van te vinden. Dus dit is mijn eigen interpretatie van wat ik denk dat een mooie verbeelding er is daarvan. En hoe lang ben je nog dwanen met zo'n tatoeage? Maar deze ben ik inmiddels 3 uur bezig, denk ik. Want het lijnwerk wordt natuurlijk wat langer. Maar gemiddelde tatoeage van een normale grutte ben ik tussen de 12 tot 4 uur mee bezig. Dus ze zullen ik 4 tot 5 uur worden, denk ik. Ja. Je moet naar hem trots zetten. Dat wel, ja. Maar wel een aardig eind, toch? Ja. Hoe viel het? Als ik niet, ja, dit. Nee, het viel wel oké. Het valt me wel mooi eigenlijk. Dus, En hoe kwam je hiervan te weten? ik zie het voorbij kwam op Facebook. Ik zeg een ontwerp, dus toen dacht ik, het liep me interessant. Direct een bericht gestuurd. Helaas weer dat ontwerp al bezet. Maar toen zo snel mogelijk een oorontwerp zoend. En dat zeg ik heel goed uit. Dus dataplant en een daar. En waarom dacht je, ik wil zo'n oude Friese tatoeage hebben? Ja, ik heb nog een oortatoeage die het made in Friesland heb gevoerd. Dus ik kijk wel wat met Friesland natuurlijk. En toen zag ik dit ontwerp, dacht ik, dat zit er mooi. Het is mandje uit een budget, dus kijk ik. Sterkte nog even. Dankjewel.